Project Petrus. Petrus, dat vind ik toch wel een van de allermooiste karakters uit de Bijbel. Wat een man. Hij was heel erg sterk, want de Bijbel zegt dat hij in zijn eentje een net met 153 grote vissen aan land sleepte. Nou ja, een beetje vis, dat weegt al gauw een paar kilo. En daar 153 van, dus hij was echt wel sterk. Ik denk ook dat hij een klein beetje vol slank was. Want de Bijbel zegt ook dat op paasmorgen Petrus begon te rennen naar het graf. Maar hij werd al heel snel ingehaald door Johannes. Dus hij was wel sterk, maar kon niet zo heel hard rennen. Hij had het hart op de tong. Er was niemand die zoveel tegen Jezus zei als Petrus. Er is ook niemand die zoveel woorden van Jezus ontvangt als Petrus. Het is een hele bijzondere verhouding. En het is ook niet voor niks dat Petrus de eerste van de 12 discipelen wordt genoemd. Protos, de eerste van de 12. Hij stond er wel toch een beetje boven. En Jezus die had als grote verlangen dat Petrus een visser van mensen zou worden. Dat Simon Drijfzand Petrus de rots zou worden. Maar dat was geen eenvoudige reis. In die hele verhouding van Petrus naar Jezus 3 jaar lang zien we Petrus keer op keer vallen. Maar elke keer dat hij viel, viel hij vooruit. Het is niet erg om in je geestelijk leven te vallen, zolang je steeds maar een stukje dichter naar Jezus toevalt. En het eerste wat Petrus meemaakte met Jezus was de bruiloft in Cana. En Jezus maakte heel veel wijn. En heb je zulke mooie dingen meegemaakt? En dan zegt Petrus even later van, nou weet je, Jezus, gaat u maar mooi verder preken, ik ga weer terug naar huis. En hij pakt zijn oude leventje gewoon weer op. Een paar maanden later gelooft Petrus zoveel in Jezus, dat als Jezus zegt, kom maar hier over het water naar me toe, stapt hij zo de boot uit en loopt hij over het water. Maar hij kijkt naar de golven en zakt er ook zo weer doorheen. En weer valt hij. Weer een paar maanden later vraagt Jezus aan zijn vrienden, ja, wie ben ik nou echt? En dan zegt Petrus, ja, u bent de Messias, de Zoon van de levende God. En als enige heeft hij het goed. Als eerste weet hij Jezus op waarde te schatten. En dat is weer geweldig. Maar een paar minuten daarna gaat het eigenlijk gelijk alweer mis. En zegt hij, Jezus, maar u moet nooit naar het kruis. U mag niet sterven. En dan moet Jezus Petrus bestraffen. Ga weg achter mij, Satan. En valt hij weer. En zo hebben we daar steeds Petrus die uitblinkt en Petrus die valt. Met als dieptepunt die nacht. De nacht van de verloochening. Die nacht die nog zo goed begon. Want Petrus was als enige bereid om voor Jezus te vechten. Hij had 2 zwaarden meegenomen. En toen al die Romeinse soldaten die hof binnenvielen, toen was Petrus klaar om te vechten. En je kunt wel gelijk zien, het was ook wel een echte visser. Het was geen zwaardvechter, want hij begint uit te zwaaien met dat zwaard. En hij raakt niet zoveel, maar hij raakt in ieder geval 1 oor van een slaaf, van Malchus. Dat valt eraf en Malchus' oor bloedt. En Jezus moet weer ingrijpen en hij zegt, Malchus, joh, laat maar jou een oor aannaaien. En alles komt uiteindelijk nog net weer goed. Hij was bereid te vechten, maar daarna valt hij. En vloekend verloochent hij Jezus 3 keer. En de grond valt onder zijn voeten weg en project Petrus lijkt mislukt. Maar na de opstanding van de Heer Jezus verschijnt Jezus eerst aan Maria. En gelijk daarna gaat hij naar Petrus. En dat is een ontmoeting die staat een beetje verstopt in de Bijbel, een soort geheime ontmoeting. En we horen dat pas van anderen. Ja, hij is ook verschenen aan Petrus. En we weten niet precies wat daar is gebeurd. Maar ik kan me er wel iets bij voorstellen. Dat Petrus daar heeft gehuild. Dat hij daar berouw heeft getoond over zijn verloochening. Dat hij heeft gezegd van, Heer Jezus, kunnen we het alsjeblieft weer goed maken? Ik ben niet waard, maar krijg ik nog weer een kans? En tuurlijk gaf Jezus hem weer een kans. En de relatie was weer hersteld. Maar zijn positie in het publiek moest nog weer verbeterd worden. En dan komt er dat moment in Johannes 21... En ik denk een beslissend moment in het leven van Petrus. Ze hebben daar gegeten, het was een wonderlijke maaltijd. En aan het eind van die maaltijd zegt Jezus tegen Simon Petrus, Simon, zoon van Johannes, heb je mij lief meer dan de andere heer hier? Petrus antwoordde, ja heer, u weet dat ik van u houd. Hij zei, wijd mijn lammeren.
Nog eens vroeg hij: Simon, zoon van Johannes, heb je mij lief? Hij antwoordde: Ja, Heer, u weet dat ik van u houd. En Jezus zei: Hoed mijn schapen. En voor de derde keer vroeg hij hem: Simon, zoon van Johannes, houd je van mij? En Petrus werd verdrietig omdat hij het voor de derde keer vroeg. En hij zei: Heer, u weet alles. U weet toch dat ik van u houd? En Jezus zei: Weid mijn schapen. Het is een veelbetekenend moment dat Jezus, Petrus, in het bijzijn van zijn vrienden, in het bijzijn van mensen die hem kennen, hem vragen gaat stellen en door gaat vragen. En Jezus die vraagt aan Petrus: Petrus, agape jij van mij? Nou, agape staat voor de hoogste vorm van liefde. Staat voor liefhebben vanuit je tenen. Liefhebben op zo'n manier dat het je alles mag kosten. En Jezus die vraagt aan Petrus: Petrus, hou jij zo van mij zoals je van mij hoort te houden? Hou je zoveel van mij dat het je alles mag kosten, dat je zelfs bereid bent om voor mij te sterven. En Petrus is niet vergeten hoe hij zo vaak dingen goed heeft gedaan, maar ook zo vaak is gevallen. En Petrus, in het bijzijn van zijn vrienden, wordt hier eerlijk. En hij zegt tegen Jezus: Jezus, ik mag u wel. Het woord wat daar gebruikt wordt is filio, vriendschapsliefde. Ik mag u wel. U vraagt of ik van u agape, maar als ik eerlijk ben, ik mag u wel. En Jezus zegt: wijd mijn schapen. En vraagt hem weer: maar Petrus, agape jij van mij? En weer moet Petrus antwoorden: maar Jezus, ik zou willen dat het anders was. Ik zou willen dat het meer was, maar de waarheid is, ik mag u wel. En weer krijgt hij de opdracht: maar hoed mijn schapen. En dan zegt Jezus tegen Petrus: Petrus, mag je mij? En wat Jezus daar doet, hij verlaagt zich tot het liefdesniveau van Petrus. En dan begint Petrus te huilen. Want weer was Jezus afgedaald naar zijn niveau. En dan zegt hij: ja, u weet alles. En u weet dat ik wel meer van u zou willen houden, maar de waarheid is dat mijn liefde op dit moment eigenlijk niet verder gaat dan dit. Ik zou willen dat het zo was, maar ik mag u wel. De opdracht blijft hetzelfde: wijd mijn lammeren. Ik leer daar een paar dingen uit. In de eerste plaats dat Jezus van ons vraagt om meedogenloos eerlijk te worden. En pas wanneer je goud eerlijk durft te worden over de staat van je hart tegenover Jezus, daar kan de beslissende groei worden ingezet. Na dit moment zien we Petrus nooit meer vallen. Hij is bereid om alles voor Jezus te geven en blijft hem trouw tot aan zijn dood, uiteindelijk in Rome. Maar zolang wij vanuit een grote mond leven, zolang wij maskers ophouden, zolang wij ons groter voordoen dan wij eigenlijk zijn, en zeggen: oh, ik hou zoveel van Jezus, terwijl de waarheid is dat we hem eigenlijk mogen, houden we niet alleen onszelf voor de gek, maar maken we ons geestelijk leven ook heel kwetsbaar en zullen we steeds weer vallen. Het tweede wat ik leer, is dat het niveau van liefde wat je hebt voor Jezus geen belemmering is om een grote opdracht van Jezus te krijgen. Als je eerlijk bent, dit is het, dan krijg je evengoed die hele verantwoordelijke opdracht in de gemeente of voor andere mensen of voor de bouw van zijn koninkrijk. Maar dan vertrouwt je die opdracht ertoe. En misschien denk je: nou, nee, maar mijn liefde moet eerst perfect zijn voordat ik iets voor de Heere God mag doen. Ik moet eerst zoveel van Jezus houden voordat ik echt verantwoordelijkheid kan nemen. Maar Jezus zegt: oh Petrus, mag je mij? Hoed aan mijn schapen. Want je zult ze begrijpen. Je zult naast ze staan. Je zult ze dichter bij mij kunnen brengen, omdat je precies weet wat ze doormaken. Mijn broer, mijn zus, als je dit ziet, wees alsjeblieft meedogenloos eerlijk over de geestelijke staat van jouw leven, in het bijzijn van vertrouwde mensen tegenover God. En wees niet bang om jouw plek in te nemen in het Koninkrijk van God.